De 48-jarige Haanstra werd bij een vjochterij in september 2011 onder Robijnenkamp in Drachten skopt en slijn. 2 dagen later verstoorde het slachtoffer. Uit pathologisch onderzoek van Haanstra blijken van vele breuken aan aangezichtsbeenderen, een scheur in de milt en vele bloeduitstortingen verspreid in en over het lichaam. Gezien de aard van de vele van deze letsels is de geweldsuitinwerking deels of geheel zeer heftig geweest. Een heid en 2 zwan werden verantwoordelijk gehouden voor de deer van Haanstra. De jongste kregen eerder al een jeugddetentie. De 38-jarige heid moet vanwege zijn grutte rol 10 jaar de cel in. De 20-jarige zoon kregen 8 jaar. De straffen zijn hetzelfde als verliezen hier bij de rechtbank. Nevens het gerechtshof binnen de man meedogenloos tekeer gingen en daar hebben de nabestaanden voor altijd een last van. Het handelen van verdachten en hun medeverdachten heeft bij de nabestaanden van Haanstra, zo blijkt onder meer uit een ter zitting voorgelezen verklaring van deze nabestaanden, onherstelbaar leed, verdriet en pijn veroorzaakt. De delicten gepleegd tijdens een warme zomeravond in de voortuin van een woning in een woonwijk hebben de rechtsorde geschokt en hebben gevoelens van angst en onveiligheid bij de omwonenden teweeggebracht.